Dit is de youth-setting, zeggen we dan, van 4 voeren. En dan rennen we nou even terug naar de sportredactie. Je zag de shirts van Cambuur en Heerenveen hingen, als je een beetje opletten. En dat brengt mij bij het volgende onderwerp. Piet Boelen. Je bent 58 Boelens. Je bent 58 jaar, komen uit Kolmersweg en je bent een hutrenner. Dat is correct, ja. En in 2011 zal jou de marathon van New York rennen. Waarom? Ja, in 2010 die ik de Electrabel Burgerrun, die had ik als doelstelling om voor Kika dus die hield me beschikbaar te stellen. En daar kreeg ik een tasje met een uitnodiging om te rennen in New York. En dat sprutste me onmiddellijk aan. En ik dacht van, ik wil toch een marathon rennen. Dan dacht ik in New York en dan ren ik voor Kika. Voor Kika, dat is een goed doel voor kinderen met kanker. Om daar onderzoek en beter mee om te gaan. Waarom dat doel? Ja, dat doel dat spreekt me gewoon enorm aan. Want ik vind het gewoon vreselijk voor bijen dat die dus met zo'n ernstige ziekte geconfronteerd worden. En de bedoeling is dus dat de hielden beschikbaar gesteld worden voor één onderzoekscentrum in Rotterdam. Wilst het nou nog op diverse plekken is. Dus je wil het centreren. Ja. Nou wil ik 200 runners aan, we zijn al aardig op wij, die het mij elkaar 1 miljoen goenen genereren, zeg maar steeds. Dus men kan volop de runners sponsoren. En ik dacht dat je eigenlijk vanuit Friesland, ik ben vanuit Friesland op het heden de enige runner. Hoe is dat nou mogelijk? Nou ben we San Hutter in provincie, maar prachtige lopen alle jaar. En je bent de enige die het voor Kika rent nou in New York. Ja, dat klopt. Ik ben een lid van SV Friesland. Dat is de grootste runnersvereniging in Nederland. En ik denk, dat er waarschijnlijk wel meer runners opstaan zullen. Ze wie willen Piet graag vergezellen naar New York. De marathon is in november. Ben je al wat op schema? Want voor een marathon moet je heel wat trainen. Ik ben al aardig op schema. Ik ren sowieso om de dij. En ik ben nu ook in voorbereiding voor de marathon van Rotterdam. Dus ik onderhoud mijn conditie. Ja. En wat hoop je persoonlijk binnen te halen voor Kika? Nou, tenminste €5.000. Maar na natuurlijk volle meer. Dat mensen die het nou zeggen, alle jaar is €1 oermaatje. Dan gaan we al heel gauw over dat streefbedrag van €4.000 van mij heen. En hoe kunnen zij haar bij jou melden? Ze kunnen zich melden op pietvoorkika.web-log.nl. Nog een keer. pietvoorkika.weblog.nl. Nou, dat is maar even googlen op Piet voor Kika. Oké. Nou, een heel soort succes, Boelens. En we zien je volg je daar in New York. Dankjewel. En nou maar doneren graag. We gaan weer verder op het gebouw in. Dankjewel.